Ik ga Zapdos niet aanvallen. We staan voor. Dus we moeten eigenlijk Zapdos verdedigen, zoals je dat dan noemt. Gebruik mijn ult. Gebruik mijn ult. Maak ze kapot. Ik moet afstand hebben. Yo, Nintendo's. Vandaag spelen we weer een potje Pokémon Unite. En ik ben heel benieuwd hoe het gaat met dit team. Want we hebben hier Jigglypuff. We hebben Chansey, Blissey en Wigglytuff. Best wel verdedigend. En we hebben allemaal range attackers. Met Scorbunny en met Gardevoir en met mij erbij. Ik hoop wel dat Scorbunny trouwens met mij naar boven gaat. Want Scorbunny en Vulpix / Ninetales is een hele chille combi. Maar volgens mij gaat Wigglytuff toch met mij mee. Ik vind dat een beetje jammer. Ik had wel lekker aan willen vallen met Scorbunny samen. Maar oké, kunnen we kijken of dit werkt. Ik moet wel zeggen, Wigglytuff is best wel chill. Ik had eigenlijk naar beneden moeten gaan natuurlijk. Voor die extra enemy. Die we kunnen pakken. Of die we niet kunnen pakken. Hopelijk kunnen we die wel pakken. Nee, we kunnen die niet pakken. Dat is jammer. Pikachu heeft er gepakt. Dus zij hebben nu iets meer XP. Ik moet snel level 4 worden. Want dan evolve ik. Dus we gaan hier nog even deze pakken. We gaan even Scorbunny helpen. Scorbunny heeft toch al genoeg HP. Of XP gekregen. Die is toch al level 4. Ik ben nog geen level 4. En dat is jammer. Ik zie dat Jigglypuff is daar volgens mij een beetje in zijn eentje aan het poken. Ja, oké. Ik duw ze maar even weg. Ik wil even die iPom pakken. Kijk, top. Nu heb ik XP gestolen van hun. Helemaal goed. Ik word wel even flink aangevallen door Jigglypuff. Dus ik moet even terugrennen. Door Pikachu was het natuurlijk. Dat was natuurlijk geen Jigglypuff. Jigglypuff wordt wel aangevallen door Scorbunny. Maar ze is zo'n Wigglytuff geworden, zie ik. Lekker bezig. En uiteraard speel ik weer met Dazzling Gleam. Dazzling Gleam is super chill. En Aurora Veil is mijn andere attack die ik ga doen. Oh, ze hebben wel echt alle XP hier gepakt. Dat is wel echt een beetje jammer. Ik zie dat Scorbunny is ook al level 5. Ik ga dood, want ik ben... Ja, ik was gepakt door de freaking spiderweb van Pikachu. Scorbunny evolutie, kom je ons even helpen boven? Nee, je zat niet op je minimap te kijken. Je vindt het belangrijker om deze buffelen te slopen. En zij mogen gewoon puntjes scoren. Oké, zij mogen gewoon alles pakken hier zo. Ja, oké, zij mogen al level 6 zijn. Oké, jammer dat je ons niet komt helpen. Ja, nu komt hij ons wel helpen. Kijken of we dat samen kunnen doen. Ik wil eigenlijk mijn volgende aanval hebben. Die heb ik een beetje nodig. We zijn hier nu wel met z'n drietjes. Ik heb niet het gevoel dat we echt een flinke push gaan maken hier. Nee, laten we maar even teruggaan. Oh, oké. Wigglytuff gaat in zijn eentje. Ik zie dat Zeraora van hun ook komt helpen. Oké, ik heb Scorbunny gestunt. Pikachu is wel echt sterk. Die is al echt behoorlijk level 6. Wij spelen niet zo heel goed samen. Dat vind ik een beetje jammer. Dat is zonde. Je moet wel een klein beetje samenspelen. Kijk, hij gaat nu ook weer weg. Terwijl hier, we moeten juist nu eventjes deze enemies allemaal pakken. Want we hebben die XP nodig. Potverdorie. Dan moet je niet weggaan. Ik denk dat die Vespiqueen ook door hun gepakt wordt. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Tuurlijk wordt die Vespiqueen door hun gepakt. Oh. Ga weg. Oké, ik heb... Oh nee, ik heb een verkeerde aanval gedaan. Ik heb Blizzard gepakt in plaats van Aurora Veil. Oh, dit is echt... Dit is super stom. Ik heb mijn verkeerde aanval gepakt. Ik zie wel beneden zijn ze wel echt aan het vechten. Zal ik maar even beneden gaan helpen dan? Dan laat ik boven wel echt onbeschermd. Maar we moeten... We moeten even die Dreadnought hebben daar zo. Het gaat prima hier beneden. Scorbunny is ook hier beneden. Oké, laten we Dreadnought pakken. Vol Dreadnought. Kom op. Met z'n allen. Met z'n allen. Met z'n allen op Dreadnought. Tempo. Iedereen helpen, anders gaan ze ons snijpen. Lekker, we hebben Dreadnought. Dat is een toppertje. Dat is helemaal lekker. Ik slaap nu. Dat is helemaal niet lekker. Scorbunny heeft een bepaalde lekkere aanval gedaan. Ja, Pikachu is boven nu aan het scoren. Die gaat ons punt kapot maken, denk ik. Ik ga weer even terug naar boven. Ik weet niet of het lukt. Ik hoop dat het lukt. Ik hoop dat ik op tijd ben. Beneden gaat het goed. Ze hebben een goal gedestroyed. Ik ga weer naar top pad. Lekker. Oké. Pak ze! Pak de Vespiqueen! Niet door freaking Jigglypuff of Pikachu laten pakken. Ah, weer hebben zij hem. Echt elke keer. Dit is zo... Dit begint een beetje vervelend te worden. Kom aanvallen, kom aanvallen. Kom me helpen. Potverdorie, man. Kom me even helpen. Iemand. We staan hier met z'n vierde. Ja, en nu mogen jullie het zelf gaan doen. Nu mogen jullie zelf doodgaan door de ult van Pikachu. Potverdikkie. Huh. Waarom is de timing zo off? Oké, ik moet even op mijn punt staan. Ik heb Pikachu's volgens mij dood nu. Nee, Pikachu is niet dood. Pikachu, maak Pikachu kapot. Kom op, Scorbunny. Maak Pikachu kapot. Pikachu is nog steeds niet kapot. Deze dan. Oh, nee. Scorbunny kon mij pakken. Ik heb weer geen hulp. En ik heb weer geen hulp. Ah! Nu. Ja, deze kunnen we hebben. Deze kunnen we hebben. Vol op Wigglytuff. Ga hem aanvallen. Oh. Oh, jongens. Ik word genakt door Cramorant. We hebben wel de... Elke keer heb ik het idee dat de enemies vol op mij gaan. En vervolgens doen mijn teammates doen de rest. Ik weet niet. Volgens mij gaat het echt een beetje op die manier. Cramorant kapot maken.
Cremant is dood. Ik ben ook bijna dood. Ik heb 1 AP over. Ah, ik moet de berry pakken. Ik kan de hele tijd niet aanvallen. Dit is heftig. En ik mis zo erg mijn Aurora Veil. Oh man. Oké, beneden is weer een Dreadnought. Pikachu komt even proberen 40 puntjes te scoren. Samen. Ja, samen met Scorbunny. Ik heb hulp nodig. Ik heb hulp nodig, jongens. Ik heb hulp nodig. Ik heb echt keihard hulp nodig. Iemand. Niemand. Dan moeten jullie de Dreadnought pakken. Hebben jullie de Dreadnought al? Volgens mij wel. Er liggen hier zoveel punten voor het oprapen. Iemand, help mij. Ik kan het niet alleen, jongens. Ik kan het niet alleen. Ik kan het niet alleen. Ik zeg het toch. Ik had 50 punten in mijn pocket. Zij kunnen nu zoveel punten gaan scoren. Ik denk wel dat we nog steeds voor staan. Maar het is wel een beetje jammer. Waarom word ik niet geholpen? Lekker, pak Pikachu. Is Pikachu dood? Nee, Pikachu leeft nog steeds. Nu kunnen we hem pakken. Nu kunnen we hem pakken. Met z'n drieën. Met z'n drieën. Oké, ik ga scoren, ja? Ik ga gewoon even scoren. Nee, ik ga niet scoren. Maak hem kapot, alsjeblieft. Maak Pikachu nu even gewoon kapot. Maak Pikachu nu gewoon even kapot. Ik ben hem zo zat. Ik kan weer niet scoren. Ik kan weer niet scoren. Verdorie. We moeten terug. We moeten terug. Dit is huilen. Dit is huilen. En zij staan daar met z'n allen nu bij die Rotom. Ik ga wel proberen te helpen hoor jongens. Maar ik weet niet of mijn hulp echt gewaardeerd wordt. We kunnen Wigglytuff nu pakken. Lekker, Wigglytuff is dood. Ik denk niet dat wij... Ja, misschien wel. We kunnen ze wel pakken. Nice. Nice, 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 nice. Nice. Heel nice. Lekker, lekker, lekker. Scoren, scoren. Scoren. Oh, 100 puntjes. 100... Oh, wacht. Ik wil even wel Cinderace helpen dan. Kom maar, kom maar, kom maar. Kom scoren. Nee, je wil... Ga niet scoren. Cinderace, waarom ga je niet scoren? Ga scoren. Ik kom je helpen. Goed zo. Goed zo, ik kom je helpen. Goed zo. Scoren gewoon. Oh, nee. Nee, nee, nee. Oké, rip, rip, rip. Nu ga ik ook dood. Nu ga ik ook heel hard dood. Nu ga ik ook heel hard dood. Oh, shit. Oh, en ik moet 25 seconden wachten. Gelukkig heeft onze Gardevoir wel hun Cramorant genakt. Bij hun zijn er 2 dood en ik ben alleen dood. Lekker, bij hun zijn er 3 dood en ik ben alleen dood. Ja, jullie willen toch wel voor Zapdos gaan? Ja, nu ben je denk ik te laat, man, voor Zapdos. Ik denk dat we te laat zijn voor Zapdos. We kunnen het proberen. Ik zie dat Blissey heel graag wil scoren. Ik ga wel heel snel nu naar de Zapdos toe, want we zijn in de lead. Maar niet bij heel veel punten, denk ik. Ik heb wel mijn ult over. Ik ga Zapdos niet aanvallen. We staan voor, dus we moeten eigenlijk Zapdos verdedigen, zoals je dat dan noemt. Lekker bezig trouwens, zeg Gardevoir. Holy moly, zeg. Gardevoir is wel echt goed bezig. Nee, mijn 6 punten ga ik niet scoren. Ik ga mijn 6 punten niet scoren. Ik ga met mijn 6 punten gewoon hier wachten. En een beetje niet Zapdos aanvallen. Oké, oké. Okay. Pikachu gaat Zapdos aanvallen. Gebruik mijn ult. Gebruik mijn ult. Maak ze kapot. Oh, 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 oh. Ik moet afstand hebben. Ik moet afstand hebben. Ik moet afstand hebben. Dit, ja, lekker. Oh shit, Gardevoir is zo lekker bezig. Nu Zeraora. Lekker, Zeraora. Top, ik ben wel echt zo bijna dood. Dus ik kan niet zo heel veel meer voor jullie doen, heb ik het gevoel. Oh, Jigglypuff is dood bij ons. Blissey is dood. Oh, maar we hebben gewonnen, denk ik. Het is nog 7 seconden over. Het maakt nu niet meer uit. Ze gaan niet meer scoren. Het maakt niet meer uit. Ik ga gewoon weglopen. Zapdos gaan ze niet meer pakken. Wij hebben gewonnen. Lekker hoor. Oh, dit was wel spannend potje. 3-9-9-2-48. Als ze die Zapdos hadden gepakt, dan hadden we zo hard verloren. Maar we hebben gewonnen. En dit was best wel interessant met die 2 defenders. Want ze hebben het echt goed gedaan. Want ze hebben heel goed verdedigd. En Gardevoir die heeft heel goed aangevallen. Gardevoir heeft 15 kills. Echt niet normaal. Gardevoir heeft al gecarried. Die kreeg wel een good job. En je ziet dat Blissey heeft 12 assists. En Wigglytuff heeft 13 assists. En dan blijf ik een beetje achter met mijn 3.3. Maar ja... Ik heb wel het gevoel dat ik het toch goed heb gedaan, want ik krijg in ieder geval 1 good job hier. Ik ben weer puur op die support gegaan met Ninetales. Vaak ben ik een beetje gaan poken en heeft mijn team het op een gegeven moment overgenomen. Dat was een beetje mijn ervaring van deze battle. Uiteindelijk draait alles om winnen. Deze battle is zo gegaan. We stonden best wel veel achter, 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 achter. Ze wilden zelfs opgeven volgens mij en uiteindelijk toch de Zapdos gepakt en gewonnen. Nee, we hebben de Zapdos helemaal niet gepakt. We hebben gewoon aan het eind goed gespeeld. We hebben Zapdos verdedigd. Dus zo kan het ook. Zapdos verdedigen. Doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren voor iedere dag een video's en dan zie ik je gewoon bij de volgende. Bam, snel, later, mazzel.